Ik wil nog gewoon twief, zei Hendrik de jongens. Het wie zo clear als glas dat er 8 zat jongen hier droeg te beginnen. Daarom kwamen er zo nu verradig en onversjongens mij aan. Reimer zeg op van het rappelskielen en zei: dit hiek die ene zo'n keer nog wel verwachten. Meer net. Hendrik zou van wegen komen matten. Ja, wie een broers. Reimer weer 42, hij stier als opperman te boek. Boppen dat koer hem lienig redden met hammer en zeggen. Er weer net eens zo volle werk dat er hem net mee redden koer. Daarom hier ik altijd omslag. Het tuin weer voor Hendrik. Een rijst vruchtbemmen, gansgriente en een tomatenkas. Hendrik weer 38. Ja, wie het te gerrebleun doet haar mem erbij wijstoon weer. Ja, kon hem mij wel lezen en schreeuwen. En nou hier Hendrik het oer een wief. Het lieke haast dat er onschuldige voer. Wij hebben het nou nog mooi, Reimer, maar op een doer 2 maal alleen, dat valt net aan. Het is ek, zei Hendrik, daar has gelijk aan, jongen. Hij hier verwachtte dat Reimer er wat zijn inlezen zou, daar hier hem op kleer maken. En nou joeg hem in alles gelijk. Hij wie er zuiver mij aan. Ik ben nog geen 40, Reimer. Ik ga goed mijn breien. Het leven hoeft toch zeg net om mij voorbij te gaan. Wij kunnen nog wel een huishouding krijgen. Ja, wist wel, jongen. Maar alles kan. Hendrik begon red op te praten. Hij helde de oude lui erbij aan. Mem zo ik blied wist haas, ja, dit nou beleven hier. Wat had je er u in de tijd net vaak op ons staan om te trouwen? Maar du kent vanzelfs bij uw blauwe Reimer, doe hoeks net om een hinne komen te zien. Doe eerst haar de Reimer op van skielen en vregen: waar is het? Hendrik zegt ze wat in de kranten en zuiver met de eigen verteld zei er: het is Richtje van Simon Sjoeke. Reimer zei het hem naai: Richt van Simon Sjoeke. Al wat ik dacht hier, dit net. Du bist oud en wies genoeg, Hendrik. Ze is van mij geen 6 ha wollen. Ik weet echt net hoe vier als dan mij erin zielt best. Maar als die hier in de huis helst, geen ik eruit. Dat kan ik die nou al wel vertellen. Hast du wat oprecht zit zien? Nou mast net lelijk worden, Hendrik. Ik wil die ten beste reden, verder mast het zuiver zelfs weten. Dat je satanig is als een oerjerige ielreiger, wok nog net eens wat van zeggen. Dat zocht elk. Maar als tu die kapitein je bent dwarren helst, hast oors niet meer in te brengen als lege briefjes. Ja, dat haar mem, Hendrik, dat oud karonje. Ik wil een oor net berabje, maar mast mij vertellen wat Simon Sjoeke is. Simon de oud zwalker had langer als 40 jaar een lot bij haar hoorn. Ja, stuurde maar degen. Richt is met hetzelfde sabagetten. En dat zo stoot aan uw leveren, hoe die wees haar, Hendrik. Maar sa is richtje net. Sa zal je haar net voordwaan. Dat is haar wel daar betrouwd. Van dat wief is wel let en zet worden. Die weet net wat haar oor komt, dat richt nog gewoon een man rekkert en ze mooi een haal docht. Maar ook goede als je me een keer naar het gemeentehuis west gaat. Sjoeke is lang zo raar net als de lui altijd zeggen. Kjell houdt de Reimer op van skielen. Had de tangen die al belezen? Het is het onmogelijkste meisje dat hier in de boeren op 2 skonken omstrampelt. En richt is haar uit de bek snijdt. Nou wist hoe ik erover denk. Ik wil er uit nog in geen spul om ha, doe dochs me was net letterkist. Ik wil wel al eerst in tijds weten wanneer je me trouwen. Dan kan ik om een kasthuis zien. De verkering bleef aan, maar Reimer hoorde wut. En lei Hendrik geen striebrei in de wei. Hij neemde geen sjoeken nog recht. Hij hier de jonge waskogen. En zijn hoete de roer tocht, daar hier zijn Hendrik rucht op. Verder moest er het zuiver zelfs weten. Het kwam Safier dat Hendrik Richtje eens mij nemen zoeken. Om nou maar krek te zeggen hoe het is, om mij heen willen wij maar trouwen. Wij zullen wel langer op wachten. Hendrik ging nog eens in de pleit dat Reimer bij haar een inbleven zou, maar dat weer worden om een nacht. Best onbeen, zei Reimer, maar daar binnen wij goed door praat. Ik heb ekkel voeken uitzet. Ik kan bij Haring en Trintje in de kast komen, maar daarom kan streek best eens mij nemen. Reimer hier de koffierei en het snijske thee wordt op de tafel.
Richt wat van hem ontvangen, net als wie het een hege gast. Hij zei er net eens wat van, doet het sleuw frommes Hendrik uit en terug bij de haan kriegen en Henk, zien hem zei. Die tutte blij ziet op een stoel te draaien als wie het 20 in steef van 35. Daar zou die arme jongen nou het leven met traumaten. Maar hij deed hem zelfs aan. Hij hier hem waskagen. Verder zou er hem net door uitletten als er het mooi vond of net. Richt ze nog wel een kopje koffie, denk? Nou, het is ach zo lekker. Nog een lietsbietje dan. Ik moet wat om mijn lijn denken. Zo me nou net. Daar hong me dat breedheupig frommes op een stoel en hier door haar lijn. Het viel me de lijn vol. De jongelui moesten vanzelfs het huis ek terug. Aantal koofta. Je me vallen met God in de boeter, zei Reimer. Bed is voor je me opmaken. Je me vinden net gauw een beter onderhouden huis als dit. Maar de oren dijs onder eten, zei Hendrik, richt je wel nog al wat aan het huis verloren ha. Reimer draaide een rappel in het vet en zei tussen 2 happen in, oh ja? Ja, wil het al koof bij de kamer ha en daar een zitje van meidje en boppen 2 sleepkamertjes. Zo me nou net, daar praten me die jobben van Hendrik oer een zitje. Het wie al 4 maar hem komt. Dat de mens sas in eigen ongeluk te meer te rennen koe. Hendrik wie nog net uitpraat. Kist u dat net voor u zien waar de meidje Reimer? Maar dat wie te volle vregen. Je me doch maar wat je me net laten kennen, maar ik zal er net om uitdoen. Je moest goed om denken. Hendrik ging nog al in het pleit, maar Reimer liet hem net belezen. Richt ze wel graag dat het voor uw trouwens in beslag kreeg. Dat wil best, leeuwen jongen. Je kennen je hem dan mooi in het zitje, Deljan, zei Reimer spatsk. Maar Hendrik ging naar de timmerman. Die kwam al gauw om alles op een krektens op te meten en uit een roegens uit te rekenen hoeveel hield het vergje zou. Het voelt smarrig hoor, maar Hendrik zei, wat maar aangaan, ik trouw maar 1 keer willen we hoopje. Ja, stelden tijd en dij, maar 2 dagen voor tijd broesde Hendrik de kamer in met de uitroep, het is uit. Reimer sprong er van oerijn, al heel verstuiveren van dat goede ijs. Hendrik, jongen, hoe haast dit gaan? Richt je voor sjoeken bij u zien, ha? Sjoeken bij je in, zei Reimer in aangriezen. Dan hier die lat vol slijm bezegelen west. Ik had de timmerman aan zijn. Mijn taggedieners nam Reimer hem op. Do bist toch het oers van een nulle gaan, zei er. Voor het letter zitten beide broeren in grote ijzers elk aan een kant van de tafel. Ja, vieren die goede oor en och zo feestelijk, maar een lieds romerke vol.